BVL-voorzitter Reshma Mangre heeft gisteren ook de duizenden mensen die op het onafhankelijkheidsplein aanwezig waren toegesproken. Dat gebeurde bij de protestactie tegen het beleid van deze regering. Mangre zei dat de actievoerders hebben bewezen niet bang te zijn voor intimidatie. Vrijwel alle sprekers gaven aan dat het genoeg is geweest en dat er op 25 mei afgerekend moet worden met de regering. De BVL-voorzitter gaf aan dat het volk met de grote opkomst duidelijk heeft bewezen dat het niet goed gaat in het land. Democratie wil zeggen het volk regeert. Wanneer er niet naar ons wordt geluisterd, wat moeten we doen? Protesteren. Het is onze recht en plicht volgens de grondwet. Deze regering luistert niet naar ons. Wat moeten we doen? Protesteren. En zeker de leraren. We are fighters. We are fighters. En de geschiedenis heeft het bewezen. De leraren hebben altijd in de voorhoede gestaan als het gaat om strijd. En ik wil speciaal de leraren vandaag hartelijk dank zeggen. Dat ze niet bang zijn geworden, dat ze hier zijn. Mangre zei dat de minister van Onderwijs, Lilian Ferrier, had aangegeven dat er disciplinaire maatregelen zouden volgen als leerkrachten de school vroeg zouden verlaten. De BVL-voorzitter ging hierop in. Wel, laten ze komen, één leerkracht van ons. En was hij hier. We buigen niet voor intimidatie. Alleen vraag ik me af. Nana Sot Anu, mama Lilian, we tekenen naar een gebreken stelling. Want we hebben begrepen, haar pols is gebroken. We wensen er van harte beterschap. Maar ik vraag mijn gemoede af. Nana Sot Anu, wat teken. We wachten op de. Wel, het kind staat centraal. We komen ook op voor de kinderen hier, voor de toekomst van hen. En niet alleen het kind staat centraal, maar ook ons geld bij de centrale bank staat centraal. Reshma Mangre, voorzitter van de Bond van Leraren. Ze heeft gisteren de duizenden actievoerders op het onafhankelijkheidsplein toegesproken. De BVL-voorzitter is er trots op dat het volk heeft bewezen niet bang te zijn voor intimidatie.